Koolman van de Heerenveen Boys. Nou, gigantisch anticlimax denk ik. We hebben zo verschrikkelijk veel aan gedaan en zo naartoe geleefd eigenlijk. En dan krijg je dit, eigenlijk de deksel op de neus binnen de 5 penalties. Iedereen is even helemaal van slag en even eraf. Eerst heb je het over, moeten we een normale warming-up doen, moeten we nog wat gaan schieten. Ja, je weet ook niet wat je doet. Je komt voor, zoals nu is, 5 minuten het veld oplopen. Ja, nou, als op die manier de promotie bekendgemaakt moet worden of beslist moet worden, dan denk ik dat de KNVB daar wel eigenlijk een beetje door het stof gaat op dit moment. Zij schieten in je mis en keeper houdt in volgens mij. En die jongens die moesten, die waren heel overtuigend. Maar dat waren ze vorige keer ook. De eerste 5. En dat is jammer dat je geen feest hebt en op de manier waarop. En natuurlijk misschien wel aanzien van, nou ja goed, net terecht naar de tweede klas, dat denk ik wel. Alleen Hudde griep hier, ik in de tweede klas zitten ben, denk ik. Ons clubje, ons teampje is weer sterker geworden. En ik denk dat wij het gewoon verdiend hadden om in die tweede klas te blijven. Gewoon op basis van die wedstrijd op 17 juni, waar er gewoon alles besloten is en beslist is. En dat doet eigenlijk niet onder voor wat er vandaag gebeurd is. De Heerenveense Boys, ze hebben daar gewonnen, maar hebben geen feest. Je ziet het, ze lopen nou achter me langs. En, het is niet een echt uitbundige stemming, zeg maar.